allemaal, ik ben Jelena en ik ben er weer met een gloednieuwe aflevering van Q-Time. Met je Q-Time kan je zoveel verschillende dingen doen. Dus waarom niet je eigen productiebedrijf opzetten? Nou, dat kan, want dat heeft Jalen Meerswal gedaan, want hij heeft Dynamic Productions en hij gaat me daar alles over vertellen. What we need is a little Q-Time. Hi Jalen. Hi Jelena. Hoe gaat het met je? Het gaat prima, hoe gaat het met jou? Ja, ik heb voor nu nog niks om over te klagen, dus dat is heel goed. Ja, dat is blij dat we nemen. So, je hebt je eigen productiebedrijf opgezet, right? Ja, inderdaad. Maar misschien voordat we naar je productiebedrijf gaan, misschien kan je maar even in de nutshell, dure nutshell, vertellen wie jij bent. Ja, ik ben Jalen Meerswal, also known as Holy J. That's something. Ja. Mensen zien me gewoon overstaan. Dus ze roepen me gewoon Holy. Denk van, what? You guys know me? maar ja, mensen kennen me ook als Holy J. Ik ben 23 jaar oud. Mm-hmm. Ik ben afgestudeerd. Jong, toch? Worden afgesproken, jong? Nee, man. Ik word ouder. Ik word niet jong. Oké, fijn. Oud? Ja. Ik ben afgestudeerd van het Natin MBO. Ik heb daar bouwkunde gedaan. Dus nu ben ik ook bouwkundige tekenaar. Mm-hmm. Ik denk dat ik later wel iets daarmee ga doen. Ja, voor de rest ben ik heel chill, ik ben heel vrij, ik ben heel beleefd. Ik zou niet zeggen dat ik haters heb. Ik was niet eens daar. Ja, ik zou dat ook niet zeggen, nee, maar ik persoonlijk, ik haat ook niemand, maar ik probeer altijd gewoon... Even Jesus didn't like certain people. Ja, maar ik mag geen rock koesteren. Oké, dat is goed. Dus ik probeer gewoon van ieder te houden, want wat ik zelf wil, dat probeer ik ook te geven. That's life, it's... ongoing circle. Ja, mm-hmm. Dat is hem in een nutshell. In de nutshell. Ja, oké. Wat is het, macadamia of pistache? Pistache, denk ik. Okay. Ik hou van pistache. Dan gaan we niet naar die macadamia, want die is duurder. Die is duurder. Sorry hoor. It's okay, you'll get there. Mm-hmm. Dynamic Productions. Yes. Een bouwkundig tekenaar. Overgestapt naar film. Ja, yeah, how did that happen? Ik denk dat het gewoon inevitable was voor mij. Mm-hmm. Want ik hou van architectuur. Het is een van mijn inspiraties. Het is echt een van de dingen die me aan het denken zet. Van één, nou, er kan gewoon vanuit niets iets gecreëerd worden. Maar toen begon ik met YouTube en ja, dan kwam die liefde echt voor film, voor camera's, mm-hmm. voor lenzen, voor echt die dure dingen. Camera's van 30.000. Maar, hoeveel kost jouw camera nu? Ik heb geen camera, ongelooflijk. Oké. Ja, ongelooflijk, maar wel waar. Ik heb nog geen camera, ik heb alleen mijn talent en een laptop. Mm-hmm. En dat is al voldoende om te starten. Mm-hmm. Je hoeft niet te denken van, ik moet dit hebben. Zodra je in de gelegenheid komt om iets te doen, wil dat zeggen van, je hebt die dingen niet nodig. Begin gewoon maar. En dat heb je dus gedaan. Ja. Dynamic Productions is mm-hmm. gestart. Mm-hmm. En toen heb je gezegd van, luister dan, bouwkundig tegenaar hebben we in de pocket, mm-hmm. maar we gaan nu een andere route op. Zo, mm-hmm. So, geen camera, wat, oké, how do you make your magic? Boy, God, laat het even Oké, Holy J, I get it now. Ja, dus vandaar kom je naam eigenlijk. Maar ik ben vergeten om iets erbij te zeggen, dit mag ik totaal niet vergeten. Mm-hmm. Een van de mensen waarnaar ik heb opgekeken was Raul Chitrotaruno. Mm-hmm. Ik heb een aantal maanden daar gewerkt. Dus ik zat in de bouw, maar toen ben ik Chevelli tegengekomen. Chevelli vroeg me, wil je niet bij me komen werken? En van, oké, is toch wel iets waarin ik interesse heb, dus daar ben ik naar toe gegaan. Heb ik de ervaring daarop gedaan voor een aantal maanden en dan ben ik mijn eigen pad opgegaan. En het lukt je aardig, ja. Want hoe lang bestaat Dynamic Productions nu al? Sinds 2021 was ik met het idee gekomen, maar dan, ja, ik zat nog op school. Mm-hmm. Dan moest ik echt een paar dingen, moest afstuderen van het Natin. Dus weet je, ik doe dit even aan de kant. En in 2023 heb ik het officieel. Ja, heb ik mijn eerste project kunnen lanceren en dat was voor Fernandes. Dus daar is het echt serieus geworden. Van, hey, dit gebeurt nu wel echt iets waarvoor ik al lang vecht. Mm-hmm. Begint de realiteit voor mij te worden. Dus zo is het tot stand gekomen. Alright, oké. Eerste productie gedaan. Mm-hmm. Het is gewoon een feit, het staat er. Mm-hmm. En nu zijn we in 2024. Mm-hmm. We hebben net een voorgesprekje gehad waar je ook vertelde dat ultimately
moeten we over een paar jaar je credit zien in Paramount Pictures Productions. Ja, of Pixar. Ja. Of Disney. Ik weet niet wat je preference is. Wat gaat er nu gebeuren? Het plan nu is om zoveel mogelijk kennis te vergaren. Zodat ik mijn werk naar behoren kan doen. Wanneer de tijd is aangekomen van één. Nu moet je dit wel gaan doen. Dan heb ik wel alle tools. Ik probeer niet te kijken naar... ik heb zo'n camera niet. Ik heb zo'n laptop niet. Ik probeer gewoon te roeien met de riemen die ik heb. Mm-hmm. Wanneer de tijd wel daarvoor is, dan is het er wel. En ik kan wel van... uit mijn ervaring kan ik wel daarvan spreken. Is een bepaald patroon. Zodat ik zie van, laat me gewoon focussen op de kennis. En dan zie ik zelf dat ik gewoon voorzien word van de middelen. En dan van, wow, dit is wel tof. Dit is wel tof voor mij. Voor iedereen tof. Yeah. If you're still making it happen without a proper material or gear, that's something to be proud of, right? Absoluut. Wat ik je ook wilde vragen, want je wil eigenlijk producer worden, maar nee, wat direct, of direct? Oh, sorry, excuses, ja, nee, sorry, Kaholi J niet. Zo, die producer work wil ik gewoon niet hebben, maar ik wil het niet op me hebben. Dat was het, ja, correct. Je wilt niet produceren, because that's a lot of work. Maar je wil director worden. Maar wat zou je, like, what is your genre? What would you want to direct? Like, als ik me niet vergis, correct me again if I'm wrong, maar Quentin Tarantino is een director. Ja, yeah, precies. So he has a specific genre, right? Wat wil je gaan doen? Blockbusters. Ja? Yeah? Series wil ik ook draaien. Mm-hmm. Ik ben een beetje voor alles. Ik wil gewoon dat mensen een, hoe moet ik dit zeggen? Hoe je wil. Ik wil de mensen mijn emotie laten voelen, want dat doen directors eigenlijk. Ze proberen een film te laten zien door hun ogen, door hun verstand, door hun emoties. De manier hoe zij het interpreteren, dat laten ze zien. Dus dat wil ik de mensen echt laten zien. Want ik ben iemand, ik ben echt passionate, ik ben echt gevoelig, ik voel, ik denk. Dus als Shonda Rhimes, zijn director of een producer? Is Shonda Rhimes weer. Grey's Anatomy, Station 19, How to Get Away with Murder. That is crime, probably, and very emotional. So, who is your favorite director? Daar kan ik een beetje voelen. Welke kantje? Yeah. My favorite director is Michael Bay. Jordan? Nee, Michael Bay. Oh, ik heb Bay. Nee, het is geen Michael B. Jordan. Oh, Michael sorry. Bay. Like, Michael Bay. Hij heeft Transformers gedaan. Hij heeft Bad Boys gedaan. Hij heeft een... Dan? Een serie, film, met The Rock en hoe heet die? Kevin Hart. Mark Wahlberg. Ik hou meer van, ik wil gewoon vorm geven aan beeld. Gevoel geven aan beeld. Het is echt, very metaphorical. Maar het is echt, ik zie het echt anders. Wanneer ik naar een film kijk bijvoorbeeld. Mensen zeggen van, deze film was echt werk. Ik was like, what? Hoe is deze film werk? Bijvoorbeeld een... Heb je Baby Reindeer gezien? Ja. Ik vind het echt grappig, maar ik vind het een beetje... We gaan er straks over praten. Ja, laat maar. Oké, want als iemand nu kijkt en zegt van... Hey, kijk een jonge Surinamer die gewoon heeft besloten dat hij weet wat hij wil worden. Mm-hmm. En hij alles erin gaat zetten, regardless of wat hij heeft of niet. Mm-hmm. Hoe kunnen ze jou bereiken als ze denken van... Hey, ik wil zijn werk ook gewoon ondersteunen. Of I do need someone as passionate as him to help me bring something to life, visually. Mm-hmm. Waar zouden ze je kunnen vinden? Hoe kunnen ze je bereiken? Nou, jullie kunnen op Facebook kijken. Dat is daar kun je allemaal contactgegevens vinden. Op Facebook kun je me sowieso bereiken. Oh? Wat is de naam? Dynamic Productions. Op Dynamic Productions op Facebook. Ik denk dat jullie het wel ergens in de description zullen zetten. Zeker weten. Waarschijnlijk nu. Ja. Is het er al? Ja. Dus daar kunnen jullie me vinden. En ik ben geen onbekend gezicht. Iemand moet me wel kennen die jij kent. I guess. Ik hoop het, not to burst your bubble, nee, Holy J. Nee. Ik heb je voor het eerst in mijn leven gezien vandaag. Ja, en ik ben er al een tijdje. Je bent van de generatie toch? Excuse me. Ja. Nee. Sorry. Ook hiervoor zal ik vergeving vragen aan de lieve heer. Sorry. Nee, maar superleuk om jonge Surinamers te zien die gewoon... hebben besloten dat ze weten wat ze willen worden. En ook gewoon niet limiteren aan Suriname alleen. Mm. Dat je gewoon hebt besloten, I'm gonna be bigger than just this. En dat de wereld je zo moeten zien.
precies. Maar een belangrijke vraag, vooral voor iemand die zeg maar films maakt. En de Michael Bay, niet Michael B. En Quentin en Sean en everything. Maar misschien zijn er niet veel Surinaamse producties. Maar in Suriname, if you could name someone waarvan je zou kunnen zeggen van... Hey, die heeft wat cinematografie. I got this. in Suriname toch wel een indruk op je gemaakt. Dan is het Sander. Ik ben vergeten wat zijn familienaam is, maar Sander. Maar hij heeft volgens mij commercial gedraaid voor Paarboel Bier. Ik vind het wel leuk wat hij doet met belichting, met kleur. En met camera movement, dat vind ik wel nice wat hij doet. Oké, maar één. Voor de rest is het... Ja, er is een verschil tussen video en cinematografie. Mm-hmm. Videografie is gewoon het moment opvangen, maar cinematografie is het moment creëren. Je gaat een set bouwen, je gaat echt een aantal dingen doen om het voor elkaar te krijgen. Voor de rest zijn er wel goede videografen. Shout-out naar Boss Images. Echt mijn guy daar. Nu nog meer. Argelio Visuals. Hij doet nu veel voor Lando Capalani. Hij is ook een van mijn goede vrienden waarmee ik werk. Ik kan me altijd vragen om iets te doen. En ja, omgekeerd ook. Oké, dan weet je dat, Argel. Nee, Jalen. Holy J. I love the confidence. Ik vond het super fijn dat je vandaag hier bij mij in de studio was en dat we even wat Q-time konden hebben. Yeah. En ik hoop dat ik over een paar jaar, dat ik niet te lang hoef te wachten, dat ik kan zien dat een Surinamer daar heeft mogen directen. In, I don't know where in the world, en misschien is het niet eens Hollywood die op je wacht. But I would say, just keep on pushing, keep on going and make it happen. Ja, sowieso. Ik vond het ook een leuk gesprek. Bedankt dat jullie me hierheen hebben gehaald. Ik apprecieer het, mijn zuster. Nee, graag gedaan. En jullie thuis ook bedankt voor het kijken. Vandaag was Jalen Meerzorg bij ons in de studio. En hij is de owner-oprichter van Dynamic Productions. Hij is nu eigenlijk van alle markten thuis. Hij kan editen, hij kan designen, hij kan monteren. Hij houdt niet van produceren, dus dat moeten jullie hem vragen. Mogen ze dat wel doen. Laat me mijn closing even goed doen. Ja. Guys, ik ben weer bij jullie. Ja? Oké. Maar als je benieuwd bent naar zijn werk, heeft de Facebookpagina. Ga hem volgen. En support this young man, because he has big dreams. And remember, your time plus my time is cue time. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.